wat er ook gebeurt en wat de uitslag ook is, ik zeg een groot compliment voor deze groep. Want we hebben voor de winterstop fantastisch gedaan. Dus, en wij moeten vandaag niet, wij willen graag. En dat is een wezenlijk verschil. Alcides in het giel, maar in de spits Jume Ramos, de topscorer van Alcides. Ja, voor beide ploegen staat er een soort op het spul, want wie winst is de tweede periode een feit. Maar het is Snitswit-Zwart hier via Kees Smaal en die stuurt dan Marcelino Merino Morato voort en die mikt in de lange hoeken. En zorgt het na 14 minuten voor de 0-1 voorsprong. Een lekker begin voor Snitswit-Zwart. Maar ze komen onder druk. En hier lijkt het hens, maar er wordt terugspelen. En dan een heel, zoeterig oortredingje. En dat vindt de scheidsrechter Piet van Eck wel genoeg voor een penalty. En daar staat Jume Ramos. En die brengt na 24 minuten beide ploegen weer in lichtwicht. In de tweede helft maakt Johan Grote zien dat zijn ploeg hetzelfde niveau helpt als die eerste helft. Want dat wie goed. Maar dit bart al direct in het begin. Winfried Tromop scoort de 2-1 in de 48e minuut. En dat is dan toch even een domperke van Snitswit-Zwart. Wat ik even een beetje de trieën kwijt is. Prachtige redding hier van Theo Timmermans op de inzet van Jume Ramos. Maar de skeer blijft behind en Snitswit-Zwart blijft in de wedstrijd. Wat heet, ze komen op Liekense Hechten terug deze goal van Robin de Jong. Na 66 minuten leidt de wedstrijd weer heel naar Liepen. En leidt Snits op goede koers van die periode. En er zit meer in, want de Snitsers zijn dominant. Hier met invaller Joni Gregoria en die plaatst de bal dan net bij Frederik de Jong. En daar blijft een grote mogelijkheid lezen op een voorsprong. En aan de andere kant, daar ridder weer Jume Ramos met een verwoestende linker. En dan wordt het 3-2 in de 80ste minuut. En dan zorgt het er men uit. Maar Johan Grote stuurt al zijn man vooruit. Daar is het te heljen. Kevin Huytema met een fabelachtig mooi doelpunt. Kevin Huytema in de 89ste minuut. Hij hier sneun zijn paken naar het half bracht en belooft dat er scoren zou. En de dochter dan op deze wijze. Vanuit paken, zei er. En het punt liep het binnen. Maar dit is de 94ste minuut met Jume Ramos. En hij scoort zijn tweede goal deze wedstrijd. Zijn 20ste alweer van deze competitie. En hij zorgt voor de winst van Alcides met 4-3. Een hele soere nederlaag voor Snitswit-Zwart. Toch 3 treffers van Jume Ramos. Nou, ik denk voor het publiek was het echt een topper. En we staan aan de verkeerde kant van de score, maar dit was wel een wedstrijd. En ik heb de jongens een groot compliment gemaakt. De manier waarop wij gevoetbald hebben, vond ik toch heel erg goed. Je weet dat je, als je wint en dan pak je de periode en dan... dan heb je wat om voor te voetballen. Een echte topper is het geworden nadat Dio de competitie uit is gezet. En als je hem dan zo in de 94ste minuut moet verliezen en achteraf ook nog hoort dat je aan een gelijkspel genoeg hebt, dan is het heel zuur om zo te verliezen.